Beste vriendinnen, beste vrienden, beste troefziekers, beste waarheidszoekers, beste dappere leeuwen van me, Gino terug van Friends for Truth. Ik heb al een filmpje gemaakt voor jullie vandaag, maar ik kwam daar pas nog op iets interessants die toch heel brandend is op dit moment, namelijk wat gaat er gebeuren in oktober. En het is een korte video van David Nino Rodriguez, in feite de zwaargewichtbokser, kampioen zwaargewichtbokser in de USA, die in feite een klein gesprek heeft met Bob Kudla van Trade Genius, in feite een portfolio manager, trader, die dus in feite portfolio's voor mensen beheert en zo verder. En ook deals doet, trading dus in feite, die dus echt economisch, financieel enorm sterk op de hoogte is van de situatie. En in die zin komt er daar een mooie combinatie uit tussen wat Bob Kudla ook denkt en wat er daaruit komt. Het is zeer interessant om te horen wat ze verwachten voor oktober in feite. Je weet, we hadden daar al over gepraat, culminatiepunt, oktober, rit oktober, die de Q-drops naar voren gebracht hadden. Rit, dus in de zin van heel moeilijke maand. Maar misschien wel de maand waar dat de domino's beginnen naar beneden te vallen, de maand die er moest zijn voor ons, om finaal dan eigenlijk nog een keer te doen naar onze nieuwe wereld. Ik ga mijn scherm delen, zoals altijd mensen. Voilà. Daar gaan we, dat is Bob Kudla van Trade Genius. En dan hier is David Nino Rodriguez, de zwaargewicht bokser, kampioen in feite in de USA. Voilà, we gaan eraan beginnen mensen. Dus het gaat over rit oktober, dus rit oktober. Wat komt er? Grote problemen volgens hem. Terug gaan ze spreken over prepareren, dus over, in mijn ogen had jullie daar ook al heel veel voor geweten in verschillende filmpjes. Het gaat niet over paniek, mensen, je moet niet paniekerig worden, maar het is wel zo dat ik reeds weken, in feite misschien ondertussen wel al een maand en een half, duidelijk gemaakt heb dat het beste is dat je wat reserves in huis haalt, wat cash in huis haalt. Niet te veel, niet overdrijven, maar toch voor iets aantal weken, of misschien zelfs een maand, dat je toch je voorbereidt. Voor andere mensen zal dat misschien 3 maanden zijn, dat ze water en wat droge voeding en andere dingen inslaan. Maar goed, geen paniek mensen, ik ben geen paniekzaaier, ik ben ook geen negatieve mens. Ik wil jullie ook niet in angst brengen, dat is zeker niet de bedoeling, maar het is altijd goed. Vroeger zei mijn moeder en mijn vader altijd, een verwittigd man of vrouw zijn er 2 waard. Dus met andere woorden, dat is ook wat ik probeer te doen met jullie voor te bereiden, dat je mentaal en fysisch sterk staat als de chaos of toch de problemen zullen inslaan. Here on FluffTube, we have to watch our words. We're starting this recording over again, so we messed up on that. So, Bob, I usually read your bio, but I'm not going to go into it this time. Dus de woorden dat ze moeten gebruiken, maar ja, dat heeft jullie weten dat allemaal, heeft te maken met de gigantische censuur, die nog altijd verder sterker en sterker wordt. Dus ik moet ook oppassen. Dus dat wil niet zeggen dat er plots niet meer de waarheid gegeven wordt, maar je moet wat codewoorden gebruiken. Bijvoorbeeld in plaats van valse vlaggen, kun je zeggen flappy drones of het een of het andere. Ja, je kunt bepaalde woorden en dan ga je luisteraars automatisch weten over wat het gaat als ze een beetje mee zijn. People, you can learn how to trade with the Trade Genius by going to www.tradegeniusacademy.com. What's the promo code, Bob? It's fall. It's fall, okay, and fitting. It's fitting because what do we see happening in fall? I'm hearing a red October. Yeah, so look, China's melting down, the United Kingdom's melting down, Germany's melting down. Dus hij zegt, China is melting down, wil zeggen, implodeert in feite economisch door Evergrande natuurlijk, we hebben er al een paar maal over gepraat. Die grote obligatie-uitgever die eigenlijk virtueel failliet is. Dan Groot-Brittannië, die inderdaad met hele hoge gasprijzen, dan ook op een bepaald moment een week of 2 terug, of vorige week was er plots geen benzine en diesel niet meer te krijgen in veel benzinestations. En dan Duitsland, zegt hij, is eigenlijk ook in een implosie. Dus overal beginnen er economisch serieuze, zo gezegd, breuken te komen in feite. All 3 different energy issues, right? China doesn't have enough coal, England doesn't have enough gasoline, Germany doesn't have enough natural gas, and the United States is running out of common sense. You know, you have, we'll skip the details, the lady from New York who's running that state is going absolutely firing insane. everybody.
fired everybody, wants to lock people up now. Her inner Australia is coming out. So what do you mean she wants to lock people up? Well, we can't get into details because we have to use our right words. Don't do this. Yeah. So anyway, it's insane. I think it's going to do some mass exodus out of New York. But at the same time, the Congress, they're fighting with each other now. So it's like the 40 Thieves, right? The Arabian Nights. They starting to turn on each other. You do see. People may not know this, but I was a former Marine Corps officer. And what I'm seeing. Ik denk dat dat heel belangrijk is wat dat zegt, dat ze dus binnen het parlement in feite, dus de Senate en de House, dat er dus een aantal beginnen te backvechten of te vechten, niet vechten, niet letterlijk, maar vooral verbaal natuurlijk, beginnen te vechten met elkaar, maar dat is duidelijk, dat zijn diezelfde kabal die daar allemaal zit, die natuurlijk voelt en ze gaan natuurlijk liefst niet alleen gaan of ze liefst niet gaan en dan een ander vooral in hun plaats sturen, dus je voelt die breuk, die implosie is volop bezig bij de kabal. En dus ja, met dat demonen zijn, gaan ze liefst niet zelf gaan en gaan ze proberen een ander in het gat te duwen. Ja, slechterikken blijven slechterikken natuurlijk. Dus dat is hier nu aan het uitleggen. These generals today are absolutely insane. If I was America's enemies, I'd be licking my chops. Saying these guys are paper tiger. Het zijn bepaalde generaals in feite die ook doorslaan, zoals generaal Milley, die in feite de chief, de chairman of the chief of staff is, die dan ook in Afghanistan volledig de boel verknald heeft. Dus er zijn bepaalde dingen dat ze aan het uitleggen zijn, doordat ze uiteraard verder proberen om Amerika van binnenin, laten we zeggen, te verzwakken. Right now, we're so weak. We can be attacked. I think we can be attacked at any time. I mean, the leaders are weak, and and listen to this. They put that guy in jail, Lieutenant Colonel Scheller, and General Milley's doing the same thing that Scheller did, and he's being praised for it. So, the troops understand that. They see that. So you're going to see mass exodus out of the Marine Corps, out of the military, because of look, I can't trust these guys. If I can't trust my leaders, I'm not staying in. Because remember Vietnam, your leaders got you killed. And we're repeating the 70s, Dave. This is the thing. If anybody wants to take out anything out of this conversation today, we are repeating the 1970s almost to a T. It's almost like it's surreal. Inflation, feckless president, the military that's run from the top, shortages, people at each other's throats. And then you throw in the... Ja, het is lekker wat we in de USA alles opnieuw doen zoals in de jaren 70 in feite. Een president die fake president is of geen macht heeft, geen kracht heeft. Shortages is, dus met andere woorden tekorten die aan het ontstaan zijn. En dan gaan ze verder dan, het is eigenlijk daarvoor dat ik het filmpje opneem, dan gaan ze verder meer in detail gaan over die tekortkomingen. Dat ze dus eigenlijk ook gemanipuleerd worden natuurlijk op zekere zin, maar in zekere zin dan ook weer niet. The health scare that they perpetrated on people, and you have a perfect mix for what we call malaise. So, now people have the only difference is technology is so much more intense today than it was in the 70s. So you have this battle now of trying to control people's thoughts, criminalizing dissent, but at the end of the day, I think we'll see a reactionary backlash from this. Some good news out of some of this stuff politically is that the FBI has been caught in the lie on January 6th. So now they can't claim insurrection because they're saying they had no foreknowledge because there was no conspiracy. Okay, then why are all these people in jail yet, right? They're still holding them. I mean, they're still going to hold them. They're still going to be holding these people. Yeah, I think they make a case now for lawful detention because if they're just trespassers, spur of the moment kind of stuff, they'll get them released. The point is now, truth gets out. It leaks out somehow, some way. And look at Virginia. Wat er nu gebeurt, zegt hij, dus de waarheid komt overal boven. FBI, voor 6 januari hadden ze zo gezegd, insurrection, dat er zo gezegd een opstand geweest was, allemaal natuurlijk zever.
Ze hebben er een aantal mensen dat ze tot nu toe ook nog altijd, een aantal ervan nog altijd in de gevangenis gehouden in feite. Waar dat die mensen niks verkeerd gedaan hebben. Maar het is niet alleen dat, overal komt dus de waarheid altijd maar meer en meer boven mensen. Ja, als je wilt zoeken, ga je het vinden. Dus alles komt boven, zegt hij, en dat zal natuurlijk dan volledig in hun eigen staart van de kabal bijten natuurlijk. Yeah. Virginia was decidedly a blue state. They're running neck and neck now for the governor election there that's coming up. And so I think the Democrats are starting to fear a backlash. And I think you're going to see, if you notice the healthcare companies are saying, the new normal is going to go back to the old right here in a year. They all know they got to end whatever garbage they've been doing before the midterms, or there's going to be a massive revolt in the country. I think people are really surly. You and I are really angry guys out there. I'm hearing there's a huge boomerang effect that's going to happen this fall. This fall. Absolutely. This fall coming is going to be... Dus David zegt nu in feite dat, dus dat is duidelijk ook in Amerika worden ze echt kwaad, maar niet alleen in Amerika. Kijk maar dat er in Australië, Italië, Frankrijk, mensen worden echt boos aan alle kanten. Dus er kan een echte revolutie ontstaan natuurlijk op een bepaald moment. En dan natuurlijk zal het misschien niet meer vredelievend zijn. Nee? Dus, maar in de USA zien ze wel een zeer zware herfst in feite die een aantocht is. Well, I think we're going to have, the other thing about the 70s is there was a lot of strife. Excuse me. So I think we're going to see all that day, as it pertains to the stock market, why you have me on, is that volatility is increasing incredibly. And so, what we see here is energy and food. So, we've been playing natural gas. De volatiliteit, dat wil zeggen de bewegingen op de markten zijn enorm aan het stijgen, zegt hij. En dan natuurlijk tekorten op voedsel en op gas, doen ze dan mee energie natuurlijk, allerlei energievormen, die inderdaad nu in shortage komen, maar dat is natuurlijk ook gemanipuleerd. Als je kijkt, bijvoorbeeld voor Los Angeles liggen er, ik weet niet hoeveel honderden cargoschepen in feite die daar gewoon liggen, die niet binnen mogen in de havens. Dus gesproken van gemanipuleerd, dan weet je het wel natuurlijk dat het gemanipuleerd is. Dus ze laten het gewoon niet binnenkomen in het land. En dan in China natuurlijk zie je dan ook dat er daar ook heel wat zaken tegengehouden worden, die in feite niet verscheept worden. Dan zit je nog met het andere natuurlijk dat de scheepvaart nu in 4-5 maanden in feite, maar de prijs maal 5, maal 6 gegaan is op cargo-niveau. Dus daarmee ga je natuurlijk maken dat een aantal mensen, bedrijven en CEO's gaan zeggen, we gaan dat niet verschepen op dit moment, van onze producten hebben veel te weinig marge, dus als we dat laten verschepen met die prijs, dan moeten we hier gewoon verkopen met verlies. Dus die contracten gaan niet door natuurlijk, dus daardoor ga je natuurlijk ook per definitie gemanipuleerd, van die prijzen zijn natuurlijk gemanipuleerd, dus ook nu een prijs van een schip plots maar 5 maal 6 gaan. Allee, dat kan niet, dat is natuurlijk gemanipuleerd. Dus daardoor in feite ga je daar ook nog een keer tekorten creëren. Als je dan ziet natuurlijk dat bijvoorbeeld in Italië, maar ook in andere landen misschien, leggen de vrachtwagenchauffeurs blokkades, ze leggen alles stil. Er zijn 35.000 camionchauffeurs in Italië die alles aan het blokkeren zijn. Dat is logisch als dat hier in Frankrijk gebeurt of bij ons of gelijk waar. Dan ga je ook nog een keer een extra niveau van tekorten creëren. Dus het is geen kwestie van paniek zaaien mensen, maar het is een kwestie van logisch denken, ook een beetje aanvoelen en zeggen, oei, als ik dat allemaal zie bewegen momenteel op de markten, wat er allemaal aan het gebeuren is, ik zou toch inderdaad maar beter mijn reserves aanleggen. Bestaat niet paniek doen, ik zeg het nog een keer, maar rustig aan vanaf morgen, overmorgen, naar je winkels gaan, waar je gewoon bent en daar waar reserves gaan inslaan. Dat kan zeker geen kwaad, mensen. We've been playing uranium, we've playing oil. Okay, those trades have been pushed pretty hard up. We've been playing the reversals on those now, but we're going to see oil over 100. Natural gas in Europe is at $25. Je ziet dus de olie, oil, dat is dan ook benzine voor ons, diesel en zo verder, ziet hij enorm stijgen. Wij zien dat hier al, kijk, als ik vandaag niet, maar gisteren naar de Breuil reed, dan zag ik daar, dat is dan nog een goedkope denk ik hier, aan 1,52. Dus dat wil zeggen, officieel zitten we daar waarschijnlijk aan 67 euro per liter diesel. Dus dat is echt wel hoog, mensen. Dollars in MCF, US at $6. And so you're starting to see some really weird situations there. Coal is at a shortage, believe it or not. Uranium's at a shortage. So we take those trades, and you have to live with the chaos, but that's where people are hiding out.
in energy. They're going to be bailing out of tech. They're going to be bailing out of consumer goods. They're going to all run to energy because we're seeing shortages all across the world. It's a scary time, man. I mean, I'm excited on one hand, on the other hand, I'm like, oh, I'm nervous. Because what about me? Ja, ik ben zoals David ook. Ik zeg, ja, ik ben aan de ene kant ben ik, we moeten erdoor. We moeten door die donkere periode, mensen. We willen nog niet. We kunnen niet naar de nieuwe wereld gaan, naar de Great Awakening, zonder dat we door die moeilijke, chaos, donkere periode gaan. Dus we moeten er een keer door. Dus beter dat het nu gebeurt. Hè? Maar zorg dat je wat reserves hebt, dat je wat klaar bent, dat je mentaal klaar bent, dat je fysisch klaar bent, dat je met je familie afgesproken hebt, of misschien met vrienden, dat je eventueel bepaalde wat samen kunt uitwisselen met elkaar, of dat je elkaar kunt helpen. Hè? Doe dat allemaal. Hè? Maar voor de rest, we moeten er door, mensen. Hè? Dus zoals David zei, aan de ene kant ben ik, zo kan zeggen, positief nerveus natuurlijk, van fantastisch, het gaat gebeuren nu. Hè? Maar aan de andere kant zijn, ben ik ook scared. Ben ik ook naar zo'n beer van een vent die zoveel keer knock-out gedaan heeft van ook diezelfde beer dat ik hem zegt, ik ben ook een beetje angstig. Ja, dan weet je het wel natuurlijk, mensen. I'm hearing they're going to be pulling the meat off the shelves. I mean, the inflation of meat is just going to go through the roof. And I mean, people are telling me to stock up on meat. Ja, en hij natuurlijk is je zegt dat ook, hij is een grote vleeseter. In feite, dus hij vraagt natuurlijk de winkel zitten met vlees. Dat er verschillende al zei dat tegen hem, je gaat best een beetje vlees in doen, David. Want ook het vlees zal je met tekorten zitten. Food now. Yeah, there's an old saying, Dave, he who panics first panics best. So if people aren't, thank God I'm a hypochondriac. Paranoid schizo. No, I'm not. Just kidding. No, but anyway, you need to be prepared. So, look, I keep my freezer full. I keep our... Dus je moet, Bob Kudla van Trade Genius zegt, in feite, het is heel simpel zeggen, je moet nu voorbereid zijn. Je moet als je nog niet voorbereid bent, moet je zeker direct beginnen met voorbereiden. Hè. Ik zeg het nog een keer, geen paniek mensen, rustig, maar begin eraan zo snel mogelijk vanaf morgen. Hè. Ik had jullie al een maand en een half geleden, of 2 maanden geleden verwittigd, dat eraan komt en het komt eraan. Dus je moet niet denken, komt het eraan, komt er zeker aan. De timing is alleen heel moeilijk, mensen. Omdat we in een oorlog zitten, moves en countermoves. Ik heb het al zoveel gezegd. Het komt er zeker aan. Dus voorbereid zijn, zegt Bob Kudla nu. Cabinets full. I don't want to have to rush with everybody else to get stuff. Because what's happening... Bij mij zeggen, is mijn cabinet, ja, dat is een soort kast waar je proviant zit, is het altijd vol. Dus ik wil niet, op het moment dat iedereen plots in paniek gaat, en jullie zijn mijn luisteraars, dus ik hoop dat jullie bij je luisteren, dat je reserves aanlegt. En trouwens, de meeste van jullie zijn wakker leven, dus jullie gaan nog wat reserves en dergelijke aangelegd hebben, maar voor de nieuwe mensen die erbij komen, doe dat zo snel mogelijk. Je had ook veel drinkbaar water of neem de waterfilter, dus die dan in feite zonder elektriciteit kan werken. En kan jullie, als jullie een mailtje sturen, kan ik jullie daar zeker zeggen hoe je kunt aangeraken of hoe dat je er best aangeraakt. Of welke dat je mogelijk kunt aanschaffen. Maar het begint eraan in feite, dus dat je niet tussen al de rest van paniek, dat je dan plots moet beginnen eraan denken, dan is het moeilijk, mensen. On toilet paper. What's that? How are you doing on toilet paper? That's the question. Yeah, I want people to pee my house. I'm trying to pick a fight with all my neighbors so I get theirs. Yeah, but look, you got to be prepared now. And look, the shortages are going to last for a year. What's happening in the meat market is really fascinating because je zegt nu de tekorten zullen waarschijnlijk wel een jaar aan blijven duren. Dat zal natuurlijk met ups en downs zijn, mensen. We gaan er ook proberen op te reageren uiteraard, om dat uit de weg te helpen. Er zullen ook wel heel zware dingen gebeuren, denk ik, in het komende jaar, in de komende maanden en dan het komende jaar, die ook wel heel wat chaos en beweging gaan brengen. Maar we hebben dat ook nodig aan de ene kant, dus maar wees voorbereid in feite. We had this drought. So a lot of animals are going to slaughter right now, which means it's kind of like prices that kind of dipped in some things. It's kind of a false dip because once this glut of meat gets through the system, prices are gonna probably double again in meat. And so and look, China's buying up everything they possibly can. China has a huge deficit on food and food security. En dat is waar inderdaad. Dat zijn in Afrika en zo hele landen.
hele stukken land opkopen en zo verder. Is dat dan in Madagaskar, dat mijn vrouw en is ook geprobeerd. Ze hebben dan een grote opstand gehad, dat was nog met de vorige president. Dus, maar zegt hij, in China is het heel simpel. Als de landbouwers, dat zijn met 1,4 miljard. Dus als er die natuurlijk in revolutie komen, dan zijn die paar die daar de CCP zijn. De kabal ook snel uit de weg geruimd. Hij zegt, het is heel simpel. Als de boeren, dus de landbouwbevolking in feite geen eten meer heeft, een bepaald moment of de bevolking, dan is dat automatisch een verandering van regime. Look, the people in China fear hungry people. Hungry peasants means regime change. And so they're taking their cash surpluses, they're buying everything they can out of the United States. Brazil is having a frost, believe it or not. The equatorial country of Brazil is having frost in their highlands, which where they grow a lot of their corn and their soybeans. So they're kind of off. Brazilië, die ook zo'n groot land is, zit blijkbaar volgens wat hij zei, dat wist ik niet, met vorst in hun hooggebergte nu al. Dat wil zeggen dat hun koorn en alle dingen ook voor een stuk gaan kapot zijn. Dus ook daar een probleem. Die gaan ook proberen aan eten te geraken natuurlijk, voor een zeer grote bevolking ook. The market. And so, got to be really careful. Make sure you guys have some food put away. Because look how fast England went. England went from one Friday, everything was good on gasoline. Ja, dat is waar. Je kunt dat door naar Catherine Edwards, dat ik ook volg. En ook Nicolas Benjamin, maar toch zeker Catherine Edwards, die dat duidelijk zeiden, dat was heel snel, hadden ze plots geen benzine en dergelijke niet meer, zoals dat hoort aan een benzinestation. Dus het kan echt enorm snel overslaan die mensen. Wees voorbereid. A week later, you can't get it. And we're looking at that coming here. We're looking at that. I'm hearing October could be a brutal month. Yeah, look, they're not. It's weird out here in Long Beach and the LA port. They're not even running at 100% capacity. And the Biden administration. Ja, dat was te zeggen met die schepen. Ja, daar hebben ze ook over praten, Bob Kudla, dus dat er inderdaad zoveel schepen in feite voor de havens liggen. De havenarbeiders en de unions die natuurlijk ook heel veel kabal zijn. Laten zelfs voor mensen geen 24 op 24, 7 op 7 werken. Dus om die vertragingen op te vangen. Dus dat is een heel gemanipuleerd spel, mensen. Maar ondertussen natuurlijk gaan we als gewone bevolking daar wel de gevolgen van dragen natuurlijk. Like no interest in getting that cleaned up. We have 60 boats sitting off the coast. You know, if they're short longshoremen, you can get them from anywhere. You just declare emergency and all hands on deck. But they're letting the unions control the pace of onboarding. And so, you know, they can clean that thing up in 6 weeks. They're not even running 24/7 days. So, you know, they're creating these shortages. And China, I'm not sure, you know, if China is purposely doing this, probably, is that they create these problems inside of China where they're shutting factories down, they're shutting ports down, and they're starting to starve us. Ja, en in China zijn ze ook fabrieken ontsluiten en dergelijke. Ik had er ook al iets van gehoord, maar nu hoor ik het nog beter eigenlijk. Dus ook bepaalde zaken dat ze niet meer maken in China. Dus ik denk persoonlijk dat er ook heel veel manipulatie van de CCP in zit natuurlijk. Om eindelijk de wereld, want je mag niet vergeten in China, dat is een grote fout van heel de wereld en van ons ook. Dat we alles hebben laten maken in China. Dat is, je hebt er een bottleneck gecreëerd, je hebt er een trechter gecreëerd. En nu natuurlijk CCP voert oorlog met ons. Ja, dat is letterlijk met het biowapen, maar ook natuurlijk met tekorten te creëren en dergelijke. Kijk maar naar de chips, voor in de wagens en voor in de portables en zo. Die worden niet meer gemaakt, of zijn er tekort. Ondertussen kunnen er dus geen portables niet meer gemaakt worden. Auto's minder en minder die komen. Je gaat zelfs maar horen, gaan zelfs bevestigen in de USA. Dus ja, dat is een hele grote fout waar we moeten volledig van terugkeren. Alles moet weer regionaal worden, zoveel mogelijk regionaal. Dat we dat echt onder controle kunnen houden. Parts, you know, they say $27 billion in losses for the auto industry because of the China chip shortage. What is going on with that chip shortage? So, like, I've noticed here at the Mercedes-Benz dealership, they have like limited cars. Like, auto dealerships are just. They don't have any new cars. What's going on with that right now? Yeah, the problem is they centralized everything. So you have 1 or 2 big factories that produce all these chips. In Texas, you had that one factory that burned down. Remember, like a couple of years ago, the freeze that produces all our paint.
So you have these big centralized entities that want. I think that's all engineered. Yeah. I think they're taking us into the electric car, Green New Deal type shit. That's where they're heading us. That's where they're taking us. The problem is all these electric cars need a lot of chips, and they're not getting them. So, it's a problem. I think the Chinese are just trying to disrupt us. They figure that they can live. Ze willen ons letterlijk, ze weten dat ze de fabriek geworden zijn. En natuurlijk, die fabriek zet je niet in één keer de volgende week dat die ergens anders staat. Dus ze weten hoe sterk dat ze staan nu. En ze zijn eigenlijk letterlijk aan het kijken hoe lang dat de westerse wereld kan blijven bestaan voordat we eigenlijk imploderen. Dus ze zijn eigenlijk, ze zijn bezig met een oorlog tegen ons. Die mensen, vergeet het niet en denk niet dat het niet waar is wat we zeggen. Het is heel zeker waar. With inconvenience far longer than we can live with inconvenience. So I think they're testing to see how much chaos they can produce. And with Biden, he's just not even paying attention. No, it's not that. He's being told exactly what to do. He's a Trojan horse for these people. That's my. Inderdaad, hij zegt dat Sleepy Joe, dat is Bob natuurlijk, die misschien niet durft volledig zich uitspreken, omdat hij natuurlijk in de economische, financiële wereld zit. Maar Sleepy Joe natuurlijk, is gewoon een puppet. Hij wordt gewoon gemanipuleerd door de CCP en die doet gewoon wat zij zeggen. Dus het is niet dat hij niet weet wat hij moet doen, maar je doet gewoon al het omgekeerde. Dus hij is gewoon heel USA van binnenuit kapot aan het maken. Firm and stern belief on that. This guy is not incompetent. That guy knows exactly what he's doing. He's flushing us down the toilet. And I think that we're at war right now, Bob. This is a war. It's an unconventional war. And I talked about it today, and let me see if I still have it here, and I think you'd agree with this. It's an oorlog. It's psychological warfare, public opinion warfare, and legal warfare. They're going all three of them. That's how they're taking down the United States without firing a bullet. And I think that's just where we're at right now. And I think October, I keep hearing from everybody that it's going to be Red October, and I'm the economy, and they keep stressing the economy to me, and hearing it from you. How bad? My question to you is, how bad do you anticipate this? How bad do you see October being for America? Heel goede verhaal. David zegt nu, maar goed, oké, laten we. Je zegt wel niet zo, maar ik zei het zo, dus laten we een keer concreet gaan. Hoe slecht zie je eigenlijk oktober in economisch, financieel, of in het algemeen in feite? Hoe vraagt David aan Bob Kudla? Hoe slecht zie je dan eigenlijk die maand oktober? In feite wat de USA zegt, maar dat is natuurlijk globaal. Gaan we allemaal weer gesleurd worden. Bob, how bad is October going to be? If the Chinese devalue their currency, the stock market goes down 20% in a month. And that'll put us in a recession. So it's really, really bad. And then November even worse, December even worse than that. Yeah, look, once chaos starts, you can't control the fire. Het ene is dat de chaos inslaat natuurlijk, en dat is zo, dat weet je niet wanneer dat stopt, wanneer je dat weer kunt stabiliseren. Ja, dan moeten we even, zoals dat we gezegd hebben, we gaan eerst door de donkere tunnel moeten gaan, voordat we eigenlijk echt het licht zien, maar we moeten er toch door, mensen. Dus we moeten elkaar vooral veel helpen, empathisch zijn voor elkaar, compassieus, echt elkaar helpen, verbinden met elkaar zoveel mogelijk. Dat gaat eigenlijk ongelooflijk belangrijk zijn voor de mensheid nu, dat er nu komt hoe dat we reageren. Once they start to flame, it's really hard to predict. Look, if they lose control of food and energy, they'll have rioting in the streets, and if the stock market crashes, then they're going to have everybody who's sitting fat, dumb, and happy paying attention, and then I think things get real. Dus je hoort dat hij ook spreekt over die beurscrash, maar je zegt dat was een voorbeeld dat hij heeft, als de Chinezen nu in het kader van misschien van Evergrande of andere zaken, dus hun Chinese yuan zouden devalueren in feite, zegt hij op dat moment dat je direct ogenblikkelijk minimum 20% beurscrash die daar automatisch op volgt. Dus goed, je voelt dat komen, die mensen, die beurscrash is daar in aantocht. Yeah, I just can't predict where it'll go, Dave. I wish I had that crystal ball. All we do is we just see where the money's flowing, and we just try to stay a step ahead of it. So, in other words, everyone needs to buckle up. This is about to get really, really bumpy. Yeah, I've been telling people a long time, things been too easy for too long. Okay, and people like you and I that kind of pay attention to this stuff, we've been bothered for a while.
But most people are clueless and they're just starting to pay attention now. And people all of a sudden are Ik zeg het al heel lang, zei Bob Kudla, dat is waar, hij doet niet alleen interviews met David, maar ook met heel veel andere mensen. En zegt hij, ja, wij natuurlijk zijn al wat voorbereid, mentaal, fysisch, reserves enzovoort. Maar zegt hij, de meeste mensen daar buiten in feite, die niet bij de wakkere leeuw horen natuurlijk, die zijn gewoon clueless, dus die hebben gewoonweg geen idee wat dat er op dit moment bezig is. Dus die slag voor hen gaat dus gigantisch zijn. Losing their job. Well, why would I lose my job? I can't go to a sporting event. Well, why can't I do that? You can't leave your house. Why can't I do that? You know, and the next thing you know, well, we're going to limit how much food you can buy. You know, why is that? And all of a sudden, all these people are now going to wake up to the fact that they've been sleepwalking through basically a coup in the country. And, you know, it's basically a neutron bomb. The same people are going to be in charge, but the rules have changed. You know, and I think that's when enough people pay attention, when I think you're going to start seeing a pushback, and then things will get ugly before they get better. But I don't think... Hij zegt ook, things will get ugly before they get better. Ja, ze zijn er ook van overtuigd. Die zegt, hey, plots gaan natuurlijk mensen... Ja, nu is het zo, ja, ze verliezen hun job. Oei, waarom verlies ik mijn job? Oei, hoe moeten we nu dat? Nee, of anders heb ik geen job meer. Oei, waarom is dat? Oei, mag nu niet meer weg van bij mijn huis, mag niet meer reizen. Oei, wat is dat allemaal? Dus ja, ze weten niet natuurlijk, zoals wij, dat wat dat één ding is. Dus one world government, great reset, dus depopulatie. Als je dat allemaal weet, zoals dat wij dat weten, ja, dan zie je natuurlijk wel al die manipulaties. Daar, in heel dat spel zie je dat, in die oorlog zie je dat er echt wel... zie je dat echt in die puzzel samenkomen, maar mensen die daar niet mee bezig zijn, die zeggen binnenkort gaat dat zijn, oei, het gaat tekorten zijn in voedsel, dus je mag maar dat en dat niet meer kopen. En dan gaan ze helemaal niet meer weten wat ze het hebben, zegt hij. En dus we gaan door een ugly period, dus we gaan door een donkere periode voordat het licht wordt. Naturally in these conditions, crime spike. And they're defunding the police. What's that? Murders are already up 30%. And then we're letting everyone in from the southern border. What do you think is going to happen, folks? What do you think is going to happen? So people need to buy guns as well, correct? Yeah, there's a stock out there called POW. Dat is nu meer typisch USA wat ze van spreken. Dus ik ga het hierbij laten, mensen. Je kunt altijd nog die laatste 4-5 minuten dan de link onderaan. Ik vond het belangrijk dat je terug een keer hoort dat dus oktober wellicht een zware maand wordt voor ons. En op verschillende niveaus. En uiteraard, dat zal ook een regio, dat is USA, voor Europa, België zal dat misschien wel andere accenten zijn. Als Italië natuurlijk alles blokkeert, ja, gaat er daar niks meer van toevoer zijn. Dat is logisch dat dat dan anders zal zijn, bijvoorbeeld dan in België. Maar hoe dan ook is het goed dat je voorbereidt, mensen niet paniekerig doen. Ik zou geen angst, je moet niet angstig zijn, maar je moet vooral beginnen ageren. Actie. Dat is belangrijk, mensen. Oké, ik ga terug mijn scherm ontdelen. Ik dank jullie terug dat je geluisterd hebt naar die korte boodschap. Ik hoop dat je er iets aan hebt. Ik hoop vooral dat je begint met voor te bereiden. Hoe dan ook, al wat je in huis houdt, mensen. Zelfs al is het dan dat die chaos er niet komt. Dan heb je het in huis, dan moet je geen tweede keer meer kopen. Dus hoe dan ook, je kunt er nooit iets mee misdoen. Voilà, beste vriendinnen en vrienden, ik dank jullie dat je geluisterd hebt. Vergeet het duimpje niet. Abonneren mensen, dus subscription doen, notificatie, belletje aanduiden, dat je altijd op de hoogte gehouden wordt als we nieuwe filmpjes hebben. En vooral delen mensen. Doe de moeite om te delen dat niet alleen jullie is, maar dat er heel veel andere mensen ook die boodschap horen. Zeer belangrijk. Dank u wel, beste vriendinnen en vrienden, om dat te doen. En tot het volgende filmpje. Dag!